today we have a calm day in the life. Hope you enjoy. Make sure to like, comment, and subscribe. Right, so the first thing I have to do is I have to get a haircut, give myself a haircut, make a TikTok, see. Let's go down filming the car. Like the cat out there. Je moet gewoon wonderen, dat is verschrikkelijk. Ja, na te clean up. Right, before I wash my gat, I wanna knop die shiny zien, man. Ik maak een letje wat. Of jeans short is wat ook, man. Ze maken die gekookie, wat gaat dat? Wil ik nog verder op koeken? Yeah, we've just been chilling because our gebeurt. Yo, breng je nu? Maar haar uitgekomen. Help. Wat? Over. I didn't. En jullie gaan niet voor mij komen in die comments omdat ik zeg goed krijg aan het weer. En dan, er is een plastic zak. Put it over his head, want the foil is expensive. Gucci. We gaan een video van mijn kat en mijn comeback. Andere results gekregen. Okay, right, we back. 30 minutes later, yo, die lighting is atrocious. Was. Ja, Die ding raas ons, jongen. Klap! Was het net voor Arsenal nodig om te winnen? Come on. Arsenal, je kan niet voor, you can't lose again. Bommend, man. Dat is onmogelijk. take it off for the second time. Ready? Chillen. Toedal. Kijk die stroom. Arsenal in bal met 2 houden. Hoe verloor je die? Waste van het team. Arsenal is een waste van het team. Right, final product, final result. Rate it if Georgia cooked. Maar ja, ik denk ik ga die video daarin. That was it for a day in the life. Bye guys. I hope you like, comment and subscribe.